Ja, hey, dit is echt geweldig. Ik ben echt heel goed bezig. En als we er echt een geheel van gaan maken, hè, dus kijk, want deze staan allemaal los van elkaar, dan kan je bijvoorbeeld, en dat is juist zo mooi, hè, als je met tekenen kan je er echt een wereldje van maken waarin alles bij elkaar hoort, waarin alles bij elkaar past, waarin alles fijn is. Kijk, hebben we hier zo bijvoorbeeld die. Ga lekker even dromen, hè? Kijk zo. Nou zit die in de. Oh, dan geef hem nog eventjes een takje eronder zo. Kan die lekker zitten. Dat is ook wel zo fijn. En de poedel, ja, de poedel doen we ook gewoon in een boom. Kijk, die zit ook gewoon op een tak daarachter. Deze tak zit ervoor. Kijk, een hele gezellige boom. Kunnen ook nog een leuk vogelhuisje in maken zo. Ook leuk. En hebben we hier voor de dolfijn hebben we hier een onder. Hebben we zo een mooi meer. Zo. En daarachter op een heuveltje. Dit is de tak. Die hangt dan in de lucht. Kijk, achter op een heuveltje daar zit het hertje. En dan hebben we de zon daar. Kijk, en als je dat dan gaat inkleuren, dan weet je precies waar het wat is. Daar is kleur voor, hè, zodat we precies weten van wat is. Kan je het van elkaar onderscheiden. Dus dan gaan we even kleur gebruiken. Maken we eerst eventjes een beetje blauw. Oh. Doen we heen. Zo, dit is blauw. Kijk, dit is dan lucht. Zo, ik doe het even snel hoor. Oh ja, dat is de boom. Dit is ook nog lucht. Zo. Dit is dan, ja, hier is zo nog lucht. Daar zo nog lucht. Mooi puzzeltje is het zo. Kijk, staat op een berg hier zo of op een heuvel. Zo. En dan doen we die heuvel natuurlijk even zo groen. Kijk. Oh, hier begint het meer. Kan je even zien dat het een geheel dan wordt, hè? Zie je? En nou, doen we het meer een beetje blauw. Doen we mengen met blauw met mengen met een beetje groen. Even een andere kleur. Blauw. Dolfijnen zijn altijd een beetje grijsachtig, dus dan maak ik die dolfijn een beetje grijs zo. Met een beetje blauw. Een beetje blauw van jou, wat jij nog had zo. En nog een beetje groen door de. Kijk. Kijk, zo'n mooi water. En dan kunnen we aan de zijkanten kunnen we allemaal riet en zo. Zo. Allemaal gras en riet en stenen en allemaal dingetjes. Hier een kleine, dat is gras in de verte, dus dat kleine streepjes zo. Hier mag het wel wat dikker allemaal zo. Kijk eens even, dat wordt een mooi wereldje, hè? Kijk, en hier een paar golfjes nog. Dat is een weerspiegeling van de dolfijn, dat kunnen we ook doen natuurlijk, hè? Dat is ook leuk zo. Zo. Weerspiegeling van een dolfijn. En zo zijn we lekker bezig om er een eigen wereldje van te maken. Oeh. Dus dat zou je nog kunnen doen als je dat leuk vindt. Kan je hem helemaal inkleuren, want het is juist zo fijn als je het gewoon helemaal, al het witte gewoon verandert in je eigen wereldje. Wit is nog niet veranderd. En dat moeten we natuurlijk wel veranderen. Zo mooi met pastelkrijt. Natuurlijk altijd pastelkrijt gebruiken voor inkleuren. Stift is leuk, maar pastelkrijt, dan kan je echt mooi mengen, verschillende kleuren door elkaar heen doen. Eigenlijk zoals het echt is, hè? Kijk maar eens om je heen. Alle kleuren zijn altijd door elkaar heen gemengd.
mengt hier ook zo. Kijk, hier heb je weer een beetje geel van de zon heb je er doorheen, door het groene. Alle kleuren zitten altijd door elkaar heen. Dus zo, ja, de zon nog eventjes doen zo. Pioep. Een beetje van die zongele kleur. Nou, dan gaan we nog eventjes mooi maken zo. En zo heb je alles is nou met elkaar verbonden en je hebt nou een hele wereld ervan gemaakt. Cool, hé. Nou, hé, tot de volgende keer. Doei.